Hoe kiezen jongeren een beroep? In 2 sectoren is een groot verlet van werknemers, maar bij jongeren is ze net in trek. Te min jongeren kiezen voor de techniek. En de babyboomers verlitten dit werk. En door de vergrijzing zal er ook een protte werkgelegenheid in de zorgsector komen. Vooral in de zorg voor ouderen. Er komen er heel iets meer zorgboerkerijen dat jong en oud een plak vindt. De beroepsopleidings beziek je op dit verlet in te spelen. Jon de Boer had jaren in de techniek werken. Hij is nu met pensioen. Hij houdt les aan een Friese poort nog. En tegelijk is techniek nou een hobby. Dit is een stoomtrein en het is eigenlijk een Nederlands model. De NS 1900. En die maak ik helemaal vanaf originele bouwtekeningen. Die heb ik dan hier liggen. Die heb ik gewoon besteld. En dan ga ik alle onderdelen, stuk voor stuk, van een tekening maken. Dit is pure hobby van jou? Dit is alleen maar een hobby van mij. Ik ben niet een televisieman. Ik kijk maar naar programma's. Maar dat is niet mijn hele dagtaak eigenlijk. Ik vind lekker met je handen bezig zijn. Muziek aan, radio aan en wat wil je daar nog meer? Dus dat is eigenlijk mijn lust in mijn leven. Het is niet alleen een stoomtrein, maar het is bijvoorbeeld ook een Friese klok. Of het is andere dingen. Je ziet altijd wel weer oplossingen. En het mooie is dat je zelf iets moet bedenken. Hoe los ik dit op? Dus problemen oplossen. Maar om kwartier verachten komen de leerlingen al binnen. Ze hebben al een baan, maar ze gaan ook nog naar school. Oké, goed. Nou, de laatste bewerkingen even en best ook leren. Ja? Oké. In totaal hebben wij nu iets van 46 leerlingen rondrennen op niveau 2, niveau 3 in de fijnmechanische techniek en ik nog monteur mechatronica. Maar de oude MTS zat het vroeger weer, nu dan MBO Balfjouwer. Daar zit wel meer leerlingen. Daar stromen per jaar ongeveer 20 tot 30 leerlingen in. Wie er voorheen al meer belangstelling voor? Ja, dat was wel heel oorzaak Sint-Wurg toen ik solliciteerde voor de opleiding. Want er moest echt voor solliciteren bij Philips. Toen waren er ik meen iets van 460 kandidaten voor 14 opleidingsplakken. En als je dat nou zag, wij willen graag per jaar 15 tot 20 opleidingsplakken invullen. En er binnen kandidaten net iets voor te vinden. Ja, we dachten nou die aanslag er los oplezen. Maar sinds ik even zien in een werkstuk omzet, lijkt het dat ik beter. Ja, zullen we dat maar even doen? Oké. De vraag vanuit het bedrijfsleven is heel groot. We hebben eigenlijk continu wel vragen lezen van kan je nu een vakman leveren of een leerlingvakman. Terwijl we ze net hebben. En vooral de komende tijd, de zogenaamde babyboomers, die gaan al hier met pensioen. Dus als de economie weer een beetje omloopt, dan denk ik dat wij een schrijnend tekort krijgen aan goede vaklieden. En dan zitten we het boetland helemaal, want dan hier in Nederland vinden we ze net meer. En dan moet Zuid-Polen waar komen? Bijvoorbeeld, ja, dat zou ik kennen. Gaan we dit gelijk aan kan maken. Okay. Dus eerst zorg dat hij mooi gelijk komt. Ik denk dat er heel veel andere dingen ook spelen. De computertechniek. Ze willen allemaal ICT'er worden, heb ik wel eens het idee. Lekker mooie plaatjes. Maar ik denk toch dat er te veel keuzes zijn soms wel eens op een school. En denk van, jeetje, wat voor vak is dat nou? Ik heb het aan mijn eigen kinderen gezien. Ze moeten kiezen op 16-jarige leeftijd. Nou, dat valt niet mee. Wie weet nou op 16-jarige leeftijd wat hij wil? Dat zijn er maar enkele. Matthias gaat maar gaan doen. Ja, die maakt deze twee doen. Oké. Wat maakt je hem nou uitzieken? We moeten uitzieken welke gaten we moeten boren. En dan maken we ze roemje, dat ze de perfecte maat hebben om er pen doorheen te doen. Nou, maar ze gewoon passing maat, maar ze gewoon in. En waarom heb je hem techniek kiezen? Nou ja,
Ja, omdat we waar ik al een metaalopleiding gedaan hebben we verkozen. Je zit al in de techniek eigenlijk. Ja. En wat is nou het mooie ervan? Ja, het frezen en draaien, dat is wat makkelijker, dat duikstukjes in makkelijker. Ja. Is het nou populair bij jongeren om dit te kiezen? Ja, de laatste tijd wordt van steeds minder. Dus er is steeds meer de beveiliging en ze worden steeds meer aan het leger en zo. Beveiliging en leger, daar gaan jongeren in? Ja. En waarom vinden ze dat mooi? Ja, ik weet het niet. Nee, ik spreek het verder. Ja. Ik denk dat ze daar gewoon altijd bezig zijn, boeten samen. Maar ja. Maar jij vindt dit mooier? Ja, dat vind ik mooi. Wat is de techniek dan impopulair? Iedere ouder die wil graag dat zijn band zo vol mogelijk leert. Dus dit wil gauw zijn van nou, eerst maar naar de MAVO, HAVO of VWO en trostromen naar HBO of universitair. Nou, diegenen die dat doen kennen, hartstikke leuk. Maar er ben ik een hele categorie die blijft op het VMBO hingen. En die stromen naar allerlei orenrichtingen of zij hingen je wat om en totdat ze niet meer leerplichtig binnen. Dat is heel jammer. Want in die techniek is denk ik een goed stukje bal te vertjenen. En het is net meer, zodat het misschien bij een protte meesken het beeld heerst dat het een vies vak is. Je kan maar redelijk schijnen hand de dij terugkomen en toch goed vertjenen. Overname-element. Maar je kan ook zeggen, F2 een alternatief. Als je een beetje een goed vakman willen, dan moet er een hoop tijd in stussen worden. Maar een hoop zelf maar een ervaring opdwaan om die kwaliteit ik heel te kennen die het bedrijfsleven in Wurg vreegt. Want het bedrijfsleven staat net stil. Daar is de kwaliteitsslag gaat wel terug. Tot 1000, oké, dan moet er op stand waard is. En dan even meelopend op maatmeting. Ja, ik heb gewoon een hele millimeter tot millimeter meting. En waar bepaalt nou de keuze van het beroep? Van de jeugd? Ja? Nou pakken wij een 74 tot 80% bepaalt de MEM wat de jeugd waard. Als de MEM een verkeerd beeld had van de techniek, dan komt de jeugd net in de techniek. Ik had soms het zelf graag wel. Ja. Eigenlijk maak je hem dan de MEM beïnvloeden. Ja, dus dat is ook heel belangrijk. En dat proberen wij dus ook met de kennis die wij nog hebben om de MEM inderdaad heel goed van informatie te voorzien. En ik een reëel beeld schendelen wat de techniek inhoudt. Hoe moeilijk is het nou voor jongeren om een keuze te maken? Verschrikkelijk moeilijk. Dat begint al, wil dat ze nog maar in de tweede klasse van het voortgezet onderwijs zitten, dan vinden ze het al. Dan zei iedereen van, en waar was er nou straks heen? En wat is er nou straks dwaan? En wat moet het worden? En dan begint al een bepaalde druk te komen van dat ze kiezen moeten. En je bent een verslaander in, ouders verslaan ik vaak in. Er zijn verschrikkelijk volle opleidingen. En ze bieden heel veel opleidingen binnen voor hun totaal onbekend. Ik onbekend van wat het beroepsperspectief is. Ik als ze ooit aan het werk komen, wat het werk eigenlijk inhoudt. Want hoe lees je uit als je niks in de techniek doet wat engineering is? Hoe lees je dat uit aan je BN, bijvoorbeeld? Op de arbeidsmarkt is niet alles even voorspelbaar. Dat is ook heel erg ingewikkeld. Wij praten natuurlijk heel veel met werkgevers. We doen arbeidsmarktonderzoek via de provincie, via heel Nederland. En tegelijk is het soms heel moeilijk te voorspellen. Van hoe ziet die arbeidsmarkt er over een paar jaar uit? Dus we zorgen ervoor dat jongeren goed toegerust zijn. Dat is onze instelling. Ze moeten een diploma halen, dat is belangrijk. Waarmee ze altijd verder kunnen studeren en ook altijd weer kunnen switchen daarna als ze weer een andere opleiding willen kiezen. Of een andere beroepenrichting. Het beroepenveld is heel flexibel. Maar weet je nou wat de beroepen van de toekomst binnen? Nou, er is een grote vraag in de zorg, dat is natuurlijk bekend, gelet op de vergrijzing in Nederland. Dan ontdekken we dat heel veel jongeren niet met ouderen willen werken. Op dit moment bijvoorbeeld niet. Niet met de ouderen? Nee, op dit moment niet, omdat ze zelf jong zijn en de ambitie hebben om met kinderen te gaan werken. En daar is lang niet alle werkgelegenheid in. Dus we confronteren jongeren ook met waar is wel werkgelegenheid. Door ook in die andere praktijk te gaan werken, met gehandicapten en met ouderen bijvoorbeeld. Op de Imedam in Ljouwert wen demente ouderen in de liedskalige weneenheden bij elkaar. Arjen Halme rint er stage. Je kunt er niet door. Ik heb jullie met opzet een stond mesje gegeven, en anders valt het zo op dat ik zo langzaam ben. Nou, dit wil
niet, ja. Het wil wel, maar je moet er wel kracht achter zetten. Ja, het zou Nou ja, wel. maar het is... Dit ik wil krijg er geen zere doen. vingers van. Dit wil ik geen doen. Maar rustig aan. Ja, het zou wel, maar je moet de kinderen niet eens bijeen komen. Anders eten we vanavond gewoon pannenkoeken en als het niet voor vanavond lukt. Nou, dan haal dan maar wat van de Chinees. Ja, niet? Vind ik lekker. Nou, ik ken hem nog niet betere mensen. Het is verschrikkelijk, Je bent hoor. op schamen. Ja, dit is het. Geef dat nou. Ja, het wil anders niet, ja. Nou, we hebben de tijd. Met het ding om. Oh ja, Ja, ik ben alleen. dat krijg ik nooit klaar. Hoe komst u hier als stagiaire te lonen? Hoe kom ik hier nou hier eerst? Hier al vrijwilligerswerk hier dingen. En toen, toen hebben we maar squalles eigenlijk in dat we hier stage in kunnen. En dat is wel hartstikke mooi, want wij kennen de meesten hier. En het is ook heel leuk om hier te werken. En het is heel huiselijk. Het is dingen met elkaar en het hier eten. En dat is hartstikke leuk. Hoe kwam het op het idee om deze richting zo te gaan? Ja, ik zoek graag een mooi verhaal op hing dat ik dit altijd waar wil. Maar ik ga eerst hier in de fabrieken werken. En nog in de horeca. En op een gegeven moment toen dacht ik van ja, is dit het nou? Ik denk maar toch maar weer naar Squallen. Ik hier ooit de HAVO dingen. En toen dacht ik, wat maat ik dan? Want ik had nooit weten wat ik maat. Sommige mensen weten van vroeger al van ik ben brandweerman of politieman. Ik had nooit weten. Dus toen dacht ik van nou, misschien is het zwaar of wat. Er is een hele protte werk in. Er komt ook steeds meer werk in vrij. En je kunt een hele protte kant mee op. Dus dan kan ik straks nog zien wat ik eventueel wil. Het lijkt mij dat je een protte geduld hebt met. Absoluut, absoluut. Maar dat moet ik een beetje in je zitten. Maar ik bedoel, het is ook hartstikke gezellig. Het is hartstikke leuk. Dus dan is dat ook helemaal geen probleem. Ik vind het hartstikke leuk. En dan dat je geduld hebt met, ik hier in de fabriek werken. Dan moet je soms weer geduld hebben met mensen. Dus, ja, hartstikke leuk. In het MCL wordt nagedacht over hoe je om meer personeel komen kennen. Kijk, als we alles steeds kunnen invullen, dan hebben we in 2011 148 mensen nodig. En in 2025 hebben we 187 nodig. Ja. Maar dan ga je er dus vanuit dat je altijd alles opvult. Ja. Zodra er dus maar een paar jaren zijn dat je dat niet lukt, wat waarschijnlijk is door de krapte, maar dan schiet het nog weer extra omhoog. Ja, maar tot op heden kunnen wij altijd alles nog invullen. Ja, tot op heden wel. En doordat wij natuurlijk Noorderbreedte banen hebben, het interne uitzendbureau, gaan wij echt ook nog niet naar buiten met vacatures. De uitstroom van het mbo laat een dalende trend zien. Dat hebben we geconstateerd. En ik begreep dat in Harlingen, Franeker, dat daar al een beetje begint te knellen. Ja. En heb je daar ook al zicht op wat de redenen daarvoor zijn? In het oosten van Friesland, dus als je meer kijkt naar de kant van Berchem en Hardergrijp, is van oorsprong een hele christelijke omgeving, heel traditioneel. En heel veel meisjes uit die gezinnen, die willen ook heel graag zorgen voor. Dus heel veel meisjes gaan ook vanwege hun achtergrond, gaan ze dus inderdaad de opleiding tot verzorgende volgen. Alleen als je die mensen inderdaad, als je het dan weer hebt over de mobiliteit binnen Friesland. Buiten Friesland zijn we vaak gewend om hele einden te kunnen reizigen. Alleen binnen Friesland is vaak een kwartiertje of 20 minuten. Dat wordt al als best wel heel ver ervaren. Dus als je dan mensen uit Burgum hebt, die mensen die zet je niet zo heel snel in Harlingen. Oké, het tweede punt was dus social media. Er wordt nu oertocht om via de sociale media personeel te werven. Internet zitten, wij zelf trouwens ook, jongeren ook. Dat er een aantal social media zijn die we zouden kunnen gebruiken. In ieder geval willen we een start maken met social media. Hives is onder onze doelgroep echt een veelgebruikt platform. Als het gaat om de social media. We hebben natuurlijk een Noorderbreedte Twitter al. Die we ook inzetten voor als er bijvoorbeeld vacatures zijn. En daar zouden we ook op kunnen adverteren bijvoorbeeld. Dat is ook een van de mogelijkheden. Dus dat we het advertentiebudget dat we nu gebruiken voor de krant bijvoorbeeld overhevelen deels naar Hives. Dat is een mogelijkheid. Dat we merken toch dat we hebben ook onderzoek gedaan naar de leeftijdsgroepen en ook het opleidingsniveau. Dat echt die categorie mensen die we voor de vakantie werken zouden willen hebben. Dat het Hives als platform schot in de roos is.
Ik was bij zo'n beleidsdag en dan werd er ook heel erg gezegd... gewoon oefenen, oefenen, proberen wat gaat werken. Ja. Dat weet je niet goed. En nu, die vakantiewerkers hebben we nu nodig. Dus een heel mooi moment om ermee te gaan oefenen. Ja. Hoe kun je hem nou de animo voor techniek en zorg vergrutsen? Nou, wat wij met name ook in de zorg doen, is dat we de samenwerking zoeken met zorgaanbieders. Leerbedrijven, die doen we bij het MCL en Dit Jonge Schans. Om ook mensen meteen vanaf het begin mee te nemen. Dat je voor de echte praktijk en in de echte praktijk ervaart van wat het beroep inhoudt. En dat je gewoon de reële kanten van zo'n beroep ook laat zien. Sandra Di Rocco rint ik stage op de Imedam. Gaat het wel goed? Oké. Even rustig aan, hoor. Wel. Ja. Hoe is het er kwam om dit te kiezen? Hoe ik hier ben gekomen? Nou, dat is een lang verhaal. Maar om het kort te maken, ik heb eerst een landmachtopleiding gedaan. En daar wou ik verpleegkundige worden. Maar omdat ik 9 jaar moest tekenen en ik nog best wel jong ben... heb ik ervoor gekozen om dan niet te gaan tekenen. En zo heb ik ervoor gekozen om in de burgermaatschappij wel verder te gaan als verpleegkundige. En zo ben ik dus ook hier eerst terechtgekomen. En hoe vies het nou om hier te werken? Ja, ik vind het geweldig, ik leer heel veel. En ik denk toch dat het wel heel belangrijk is ook. Dat je dit zoiets hebt gedaan voordat je verder gaat. En waar zou je verder in willen? Ik zou heel graag het ziekenhuis in willen. En dit misschien een paar jaar gaan doen. Dus voor een paar jaar in dementerende zorg. En daarna wil ik wel graag het ziekenhuis in, denk ik. Dat dat wel mijn eindtraject is. En hoe is het hier om met de mensen om met haar om te gaan? Ik had het niet verwacht dat ik het zo... dat ik hoe die energie eruit haalt, zeg maar. Dat ik het wel leuk zou vinden. Maar het is echt super. Het is heel verschillend. Geen dag is hetzelfde. Zullen we even een liedje gaan zingen? Als de klok van Arnhem-Muiden. Oh, dat klinkt heel erg. Zullen we beginnen? Ja, dat mag wel. Met z'n tweeën, hè? Ja. Als de klok van Arnhem-Muiden wat je op thuis voor ons gaat luiden. Wat de zomer brengt, maar wijn met roep en roepen is. Als het schip op zee gebleven is. Alle kinderen als de klok. Het komt geregeld voor dat de kar die de jongeren maken hebben net aan haar verwachtings beantwoordt. Dan is er een peteer met een coach. Je noemde eigenlijk bij die S&D, die praktijk vond je goed, die stage vond je goed. De theorie in de opleiding viel weer tegen. Wat verwacht je nu bij de horecaopleiding? Nou, natuurlijk, je moet ook veel stage lopen dan. Dat heb ik ook al wat nagevraagd aan maten van me en zo. En het is veel horeca, het is niet alleen hotel natuurlijk. Het is hotelschool, maar ja, het is ook restaurant en dat soort gebeuren. En daar in stage lopen, dat vind ik ook altijd wel leuk werk. En ik zie het later ook wel een beetje voor me om later mijn eigen café te hebben of zo. Alleen dan later misschien HBO erachter doen, maar ik moet eerst dit natuurlijk, maar dat zien we dan wel even verder. Maar ja, dat leek me ook wel een heel mooi beroep. En nu wil je kiezen voor wat voor opleiding? Onderwijsassistent. Heel wat anders. Heel wat anders, ja. Vertel eens. Nou, ik wil graag mensen iets bijleren. Zoals wat? Nou, gewoon wat er valt te leren. Gewoon op basisschool bijvoorbeeld. Gewoon aan kinderen van 10 jaar, 11 jaar, 8 jaar. Gewoon iets bij te leren in de klas. Wat heb je in je hoofd nu? Wat ik nou in mijn hoofd heb is kappersopleiding. Die had ik lange tijdje in mijn hoofd. En daarna komt een hele andere opleiding uit een verschillende hoek. Rijinstructeur. Maar dat is een particuliere opleiding. Ja. Je hebt stage ja, je moet er natuurlijk ook goed over nadenken wat je later allemaal wilt doen en of je er verder in wil gaan. Dus dat vind ik heel moeilijk om nou al te bepalen, zeg maar, wat je later wil doen. Dus dat is wel, het is wel een keuze die de rest van je leven wat invloed een beetje op heeft natuurlijk.
Van Minnen en Bos in Serusterveen is een technisch verspaningsbedrijf voor metalen en kunststoffen. Ze werken met computers, maar ook nog handmatig. Dit zijn onderdelen, dus we weten nooit precies wat een compleet product is. We maken meestal iets losse onderdelen en de aannemers die gebruiken die onderdelen om een product uit te maken. Dit is voor een product wat gebruikt wordt om een stabilisator voor een schip. Met dit ding kan ze het schip stabieler maken. Dus dan komt er een dikke vin onder het schip te zitten en dan wordt terug die os, die bewegingen, die worden teruggevoerd aan een stuk elektronica en die zorgt er dan voor om het schip stabieler te maken. We hebben dan nooit wat aan acquisitie. Daar hebben we dus nooit wat aan lien. Dat komt eigenlijk altijd zo binnen en we zetten dus prijzen daarop. Ja, zo draaien wij altijd en we krijgen nog weer binnen. We hebben smoren en smoren, we kunnen er eigenlijk niet wat dat onbelangrijk is, dat volle bij hebben. Een van de dingen bij het buur sterk maken is dat de klanten tevreden zijn. De klant bent voor ons heilig. Dus, en als een klant tevreden is, komt er weg. Hier hebben we hier 2 hallen. En deze is dus op ouderwetse manier, steeds maar? Ja, dit is het oude gedeelte. Eerst een machine wat dezelfde functie nog heeft. Die is van 1958 en daar zit nog een nee-type, maar die ben nog precies gelijk. Die willen nog wel nee maken. En waarom werk je hier nog op deze manier? Er is altijd nog een bepaalde vraag voor de liefste woontalsies. Ja, die is nog heel groot. Want ja, de grote woontal die gaan alle in het CNC gebeuren en de concurrentie is groot in. Dus dat is het mooie nog van dit. Dit is het professionele gedeelte dus nog. En hebben je die vakkleur nog, die dit kennen? Ja, gelukkig wel. Want daar is inderdaad heel moeilijk rond te komen. Dat maakt er een beetje, je maakt wat omleggen en ja, dat is wel heel belangrijk. Wat ik nu doe is centreren, zodat de boor exact in het hart van het materiaal boort. Ik heb net gecentreerd en dan ben ik een 1 mm gat aan het boren en wel 25 mm diep. En aluminium heeft de neiging om vast te blijven kleven aan de boor, de spaan. Dus vandaar dat ik de spaan met een kwastje steeds eraf veeg. Vindt u het mooi werk in de techniek? Dit is hartstikke mooi werk. Ik werk hier intussen al 15 jaar en met veel plezier. Het is een klein bedrijf, afwisselend werk. En dat maakt het juist interessant. De jongere generatie werkt in de computerstuurde afdeling. Hoe vies het om hier in de techniek te werken? Ja, mooi techniek spreekt nu al in oorsprutsen. Dus, En dit is al je maar computers, hè, wat je hier doet? Ja, dit is echt een combinatie. Is het dan nog wel echt techniek? Ja, vind ik wel. Ja. Hoe moeilijk is het nou om met deze apparaat nou om te gaan? Ja, daar leer je mee omgaan. Ja, je gaat steeds een stapje verder. En als je dan een foute keuze maakt, wat dan? Ja, nou, er is helemaal geen man op boord als je een foute keuze maakt. Want je kan weer oerstappen. Dat is binnen het hele mbo zo. Maar er is meer een probleem in hoe cursisten dat zelf beleven. Hoe de omjouwing het beleeft, hoe ouders dat beleven. En het moment dat cursisten beginnen te twijfelen aan de keuze die ze maken, dan vertonen ze heel vaak gedrag van, dan jek je ze een beetje aan. Ja, dat is school, je moet er wel wat voor doen natuurlijk. Alleen als je dan ook nog zoiets hebt van ja, dit is het niet helemaal voor mij. Dan loop je op een gegeven moment achter en dan haalt het ermee op, zeg maar. En hoe kom je nou tot de goede keus? Daar hebben we 1 aanpak voor en dat is dat ontdek je in de echte praktijk.
Dus alle jongeren die bij ons starten in zo'n programma, die zeggen ik weet het even helemaal niet meer, wat moet ik nu? Die plaatsen we binnen 2 weken in de echte beroepspraktijk. Ze mogen erin een keuze maken van wat voor soort werkveld denk je aan. En vervolgens ontdekken ze of dat werkveld iets voor ze is. Of dat ze na een aantal weken ontdekken, nou dit is het niet, maar ik ga weer verder op zoek. Dus via de praktijk ontdekken, wat houdt het werk in? Past dat beroep bij mij? En van daaruit verder zoeken van, als ik dat dan zou willen, wat voor opleiding past daar dan bij? Op de zwargborkerij, de Hoerderspleets, op een veenhoop, vinden zo'n 20 mensen haar plak. Steven Lageveen helpt Sylvana bij haar huiswerk. Ik zal eens even zien. Dat is belangrijk. Hè? Dat zou ik even niet. Wat moest ik het waar van de morgen? Dit maak ik hier op scrollen en dan maak ik 12 zinnen op scrollen. Oké. Nou, probeer het eens. Dan zal ik eens even mooi lezen. Wat heeft betraaid, afzetten? En ik vroeg aan mijn moeder. Jongeren die uitvallen op squallen, die door je school vervangende opdrachten. Nou ja, en jongeren die eigenlijk kleer binnen met alles, dus praktiekonderwijs al rond hebben. Ja, en eigenlijk een nuttige dagbesteding hebben moeten. Die begeleiden week. Ik heb vanuit het VMBO heb ik voor de metaalbewerking gekozen. En nou ja, gaandeweg ging ik naar het MBO en toen dacht ik, toen ik stage deed op het MBO, ja, dit is het net. Je laat mijn kracht net. En dan ga je omzieken waar je dan goed in bent. Ja, toen kwam ik bij sociaal-maatschappelijke dienstverlening uit, het Friesland College. En nou, daar ben ik aan begonnen en dat bevalt, of dat bevoelt prima. Daar heb ik mijn diploma in halen. Ik heb zelf altijd zijn, want ik heb zelf een behandeling. Ik ben spastisch. En ik heb zelf altijd zijn, als ik dat net hoor hier, dan hier ik voor iets heel anders kozen. Maar doordat ik dus zelf ook wel wat ervaringsdeskundige ben in hoe het is om door de hulpverlening geholpen te worden. En omdat ik het gewoon leuk vind om met mensen te werken, moest ik toch een andere keuze maken. Omdat het lichamelijk net haalbaar was om daar graag te werk in te gaan. Heb ik deze keuze gemaakt en dat bevalt ik dat dan goed. En dan komst je hier elke dag? Nee, alleen tiesje, wijsje, tongensje en vrede. En mij zit ik altijd op squallen. Op welke squallen is dat? Dat komt pas niet in Heerenveen. Vind je het leuk hier, hè? Jawel. Dagelijks wel, heren. En moet je de beesten omgaan? Dat is ik wel leuk. Dit gemaakt, Jannie? Breien. Breien, hè? Ja. En wat komt hier straks in? Zo'n bitterzakje. Ja. En dan plakken we deze er nog achterop. Ja. En wat heb je dan? Dan is het een knuffel. Een knuffelbeetje. Helemaal zelf gemaakt. Dat zou je nog zijn orenvankers wanneer die net weten wat ze willen. Is dat een onbevelling? Nou ja, het is gewoon wel echt een uitdaging om met mensen te werken. En je hebt zoveel voldoening om gewoon... Ja, je kan gewoon echt iets voor iemand anders betekenen. En dat is toch wel heel bijzonder, vind ik zelf. Ja, we hebben een heleboel opgezette vogels nog van hem. Het is de Nandoe. Die heeft hij een keer opgezet. Dat was een beest uit Blijdorp. En nou, dat is wel voor hem een flink beest geweest om eens een keer op te zetten.